Welkom in Marta's atelier. Vandaag wil ik het hebben over de kleurcirkel. Zoals je ziet heb ik hier 2 cirkels getekend, de buitencirkel en de binnencirkel, en heb ik hier verschillende vakjes ingebracht. Nu, ik heb dit verdeeld in geel, rood en blauw. Geel, rood en blauw, dat zijn de primaire kleuren. Nu, waarom noemt men deze primaire kleuren? Omdat je ze niet kan mengen. Je kan bijvoorbeeld geen 2 kleuren mengen, zodat je geel verkrijgt, of zodat je blauw verkrijgt, of zodat je rood verkrijgt. Dat gaat niet. Je hebt dus geel, rood en blauw nodig in een tube. Wat krijgen we dan nog? Als we dus rood en geel mengen, dan krijgen we oranje. Mengen we geel met blauw, dan krijgen we groen. En mengen we blauw met rood, dan krijgen we paars. Oranje, groen en paars noemen we dus de secundaire kleuren. Dit zijn de kleuren die we kunnen mengen met de primaire kleuren geel, blauw en rood. Wat kan je dan nog? Dan kan je nog een primair kleur mengen met een secundair kleur en dan krijg je een tertiair kleur. Geel en oranje wordt dan geel-oranje. Geel en groen wordt geel-groen. Groen en blauw wordt blauw-groen. Blauw en paars wordt blauw-paars. Paars en rood wordt rood-paars. En rood en oranje wordt oranje-rood. Dus zo wordt de kleurencirkel verdeeld in deze verschillende kleuren. Deze kleurcirkel is uiteindelijk een bepaald systeem. Je hebt andere systemen, je moet maar eens zien op het internet. Maar voor mij is dit het best te gebruiken en is dit het meest simpele, zeker om mee te beginnen. Ik zal dit kleurwiel schilderen gebruikmakend van ultramarijn, cadmiumrood medium en dit is cadmium yellow light. Je kan ook het medium gebruiken, maar aangezien ik dit niet bij de hand heb, gebruik ik dus light. Ik heb hier ook een cadmium yellow hue, maar die is mij een beetje te oranje. Nu, hue, wat wil dit zeggen? Het is een cadmium yellow hue, dus het is geen zuivere cadmium. Het is een menging met verschillende pigmenten. Zeer goed te gebruiken, maar weet dus dat dit geen zuiver pigment is. Ik heb dus hier op mijn palet het ultramarijn, het cadmium medium en cadmium light opgebracht. In eerste instantie ga ik dus deze 3 vakjes invullen. Dus je hebt altijd een vodje bij de hand en water. Dus deze 3 vakjes zijn wel heel makkelijk, want die komen zo uit de tube.
Spoel goed je borsteltje uit. Droog deppen. En dan het tweede kleur, het rood. Ik schilder hier op olieverfpapier. Dit is uiteindelijk de goedkoopste oplossing om zulke oefeningen te maken. Als je portemonnee het kan verdragen, kan je natuurlijk op canvas werken, dat kan ook. Maar ik vind het persoonlijk niet nodig om deze oefeningen op canvas te maken. Ik neem altijd een beetje water, maar echt niet heel veel. Alleen omdat de verf goed zou op te brengen zijn. Dus dit is hier ons derde vakje. En nu hebben we dus onze primaire kleuren opgebracht. Dus goed de borstel uitspoelen. Nu mengen we dus oranje, groen en paars. We beginnen eerst met rood en geel, dus ik neem een beetje geel. Ik veeg uiteindelijk mijn palet opnieuw schoon vooraleer ik in het rood ga. En je mengt je oranje. Ik ga dit opzij leggen. Dan veeg ik dit hier wat af. Dan meng ik het geel met het blauw. Ik neem nog een klein beetje blauw bij. Tot we dus een mooi groen bekomen.
wil het nog ietsje groener hebben, dus voilà, dat is dus mijn groen. Plaats ik hier. Veeg ik opnieuw af. En dan meng ik rood met blauw om tot paars te komen. Neem telkens een klein beetje dus niet ineens heel veel blauw bijvoegen. En dat is ons paars. Dan gaan we deze vakjes invullen. Dit is het oranje. Dan hebben we hier groen. En dan hebben we het paars. Als je dan kijkt naar het geel en naar het paars, dan zie je geel is op de tonale waardeschaal de lichtste kleur en paars is op de tonale waardeschaal het donkerste kleur. Nu gaan we deze twee gaan mengen, dus het oranje en het geel. Zodanig dat we geel-oranje krijgen. Dit is dus oranje dat neigt naar geel.
Dan mengen we het oranje met het rood. En dan krijgen we rood-oranje. En dan gaan we mengen geel en groen. En krijgen we dus geel-groen. En dan mengen we nog blauw met groen. Zodanig dat we een blauw-groen krijgen. Dan mengen we rood met paars. Krijgen we rood-paars. Dus je ziet, het is heel makkelijk met watermengbare of watervermengbare olieverf om je palet terug schoon te maken. En dan hebben we nog blauw en paars. Zodanig dat we een blauw-paars krijgen. Hier hebben we dus alle kleuren van de kleurcirkel op ons palet liggen. Dit is de primaire kleuren geel, rood en blauw. De secundaire kleuren oranje, groen en paars. En dat zijn hier dan de secundaire kleuren die we zojuist hebben gemengd. Deze kan je dan opnieuw in je kleurcirkel brengen. Ziezo, mijn kleurcirkel is geschilderd, maar ik wil wel nog een paar dingetjes vermelden. En dat is dat elke kleur een bepaalde ondertoon heeft. Ik heb hier nu nog kobaltblauw en alizarine rood bijgelegd. En je zal zien, als je dus die twee kleuren mengt, dan krijg je een volledig andere kleur dan als ik hier heb bekomen.
Om te weten welke ondertoon een bepaalde kleur nu heeft, dan kan je dat met wit gaan mengen. Dus dit hier is het ultramarijn. En nu neem ik wat kobaltblauw. En je ziet, kobaltblauw is ook niet zo sterk in tint. Ik heb dus een ander soort blauw dan ik heb met ultramarijn. In ultramarijn zit er een klein beetje rood. En hier, dit blauw is merkelijk warmer dan dit blauw van ultramarijn. Want ik merk dat hier een klein beetje geel in zit. Als je nu alizarine neemt en je mengt dat met wit, dan wordt het rozig. Want in de alizarine zit een klein beetje blauw. Wat je dus in de cadmium niet hebt. Dat is een warmer rood. Als ik dit meng met wit, dan zie je dat dit een volledig andere kleur geeft dan de alizarine. Als je nu een paars wil mengen en het moet een mooi fel paars zijn, dan meng je best ultramarijn als je nu ultramarijn mengt met alizarine, en je doet daar een beetje wit bij, dan zie je dat dit paars volledig anders is dan dit paars hier. Dit is dus gemengd ultramarijn met cadmium en dit is gemengd ultramarijn met alizarine. Waarom dit verschil nu? Wel, in het ultramarijn zit rood en in het alizarine zit blauw. Dit hier, dus dit zijn twee koude kleuren, koud blauw en koud rood. Als ik een koud blauw met een warm rood meng, dan krijg ik dit. Omdat hier wat rood in zit en hier zit wat geel in.
En dan krijg ik een warmer paars dan als ik ultramarijn meng met alizarin. Je moet het maar eens uitproberen. Dus al wat je hebt aan tubus, daar meng je een beetje wit bij en dan zie je de ondertoon van je kleur in je tubus. Dan kan je ze nog eens gaan mengen onderling om te zien wat je allemaal kan bereiken met de kleuren die je bij de hand hebt. Is een heel interessante oefening om te doen. Nu heb je vragen en vraag ze mij in de comments hieronder. Ziezo, dit was een beetje uitleg over het kleurwiel. Oefen wat met kleur. Ziezo, dit was een beetje uitleg over het kleurwiel en over kleur. Over kleur is er heel veel te zeggen, maar dit is een begin. Oefenen maar, zou ik zeggen. En tot nog eens. Dag.